Heren, dank jullie wel. Prachtig. Dames en heren, veel plezier onderweg. Ik hoop dat we het een beetje droog houden. Geniet van alles wat jullie aangeboden krijgen. Geniet van wat er te zien en te beleven is. En dan zie ik jullie graag over een paar uurtjes hier bij Havenzaart Evelo. Ik stel voor dat we gaan aftellen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Succes, veel plezier en graag tot straks.